Hallo, leuk dat jullie weer kijken. Dankzij jullie heb ik de 7000 abonnees gehaald. Een week terug heb ik deze bladramanas gezaaid. Die komt nu boven. Ik weet niet of het te zien is. We hebben van de week 50 millimeter regen gehad. Voor de bladramanas eigenlijk te veel, maar voor de aardappelen en de uien heel mooi. Deze week ga ik jullie laten zien proefrooiingen van de aardappelen, het opbouwen van de zaaimachine op de Kopweg en ik ga je wat vertellen over de kunstmestrooier. Ik heb deze bladramanas 200 kilo kas gestrooid. Gaat goed, Hessel? Ja, Wordt wel mooi rood zo, hè? ja, mooi. Nou, de cultivator is mooi rood geworden. De lagers die zijn vernieuwd. Er zat wat speling in. De andere zaaicombinatie heb ik aan de trekker gehangen. De woelpoot, Kopweg erachter en de zaaimachine. Dit wil ik gaan gebruiken op de zwaardere grond nadat de tarwe gekombijnd is. En naar het aardappelland. Na alle regen begin van de week toch maar weer eens even bij de aardappelen kijken. Ik heb hier het maatblikje 50-50. Tal is best goed. 4 rijtjes aardappels. Zou 40 ton moeten wezen van 1 hectare. Het is toch heel verschillend. Op een andere plek gerooid in de orchestra. Daar zijn ze een stuk grover. Hier zijn de dikste maat 55. Dus deze wordt wel tijd dat ze stoppen met groeien. De zaaimachine heb ik afgekoppeld. Hoe werkt dat nou, het aankoppelen? Gewoon alleen met deze akkoordbok en de hydrauliekslangen en de toerenteller aansluiten. En waarom heb ik nou gekozen voor deze kouters? Dit zijn hele grote schijven, 33 centimeter. Die snijden flink in de grond. Aan de andere kant zit zo'n rubberen schijf. En daartussenin wordt het zaad aangevoerd via deze buis. En het zaad valt hier tussen. Deze rubberen schijf houdt de stalen schijf schoon. En het zaad valt in een scherp geultje. Hierachter zit een aandrukrolletje. Die bepaalt tevens de diepte. Die kun je hiermee instellen met deze pennetjes. Per element kan die bewegen. En je kunt er flink druk op zetten door deze veren aan te spannen met deze draadspendel. Daarna komt deze echt eenvoudig vullen, eenvoudig afdraaien en heel snel leegmaken. Ja, mooi ding. Oké, ik wil jullie het verschil laten zien tussen de Potus Soprano op de lichte grond, de lichte zavel, 11% afslipbaar. Dit ziet er goed uit. Zijn mooi aan het afrijpen. Toch maar even doorgereden naar de zwaardere grond, de Soprano. Ik heb ook een stam opgetrokken. Hier duidelijk minder tal. Tot maat 50.
Hier zijn ze ook behoorlijk aan het afrijpen. Veel minder tal door het vele water, denk ik. Maar eigenlijk niet te geloven dat er toch nog weer een ton of 35 ondergroeit. Ga ik de cultivator eraf halen en de kunstmestrooier eraan doen. Want de kunstmeststrooier heb ik de laatste keer gebruikt voor de bladramana's. En deze weegbok, die is kapot. Is niet meer te herstellen. Is al een jaar of 25 jaar oud. Nieuwe weegbok kost ongeveer net zoveel als heel de kunstbestrooier. Inruilen voor een hele goede tweedehands. Dus dat heb ik gedaan. Op die nieuwe kunstbestrooier, daar zit zelf een weegbok op. Ik sta klaar om maandag naar de dealer te rijden om de kunstbestrooier om te wisselen. Ik heb de joystick en de armatron opgehangen in de cabine. De beugeltjes zijn klaar. De joystick en de armatron voor de kunstbestrooier. Ik heb nu hetzelfde spul voor de spuit, dus ik kan nu ook hier de spuit achter hangen. Ik had pas de joystick kapot. Daar heb ik een nieuwe joystick voor aangeschaft voor de spuit. En deze joystick, de oude, die heb ik gerepareerd. Die kan ik straks gebruiken voor de kunstbestrooier te bedienen. Musica, 1 aardappel boven de 50. Nou, dit lijkt prachtig. Hier ben ik dik tevreden mee. Voorschot van de keeper is open, zodat je goed in de keeper kunt kijken. Maar als de graan in moet, ja, dan zal hij toch dicht moeten. En mooi dicht zit hij. Kan er weer klaarstaan. De keeper staat klaar voor het graan. De wintertarwe die is rijp. Nou, die kan eraf zo gauw het droog is. Bedankt voor het kijken en tot de volgende vlog.